Jos van Rij als gedeputeerde. De VVD wil dat graag in de nieuwe coalitie met CDA en Partij van de Arbeid. Maar het CDA steekt er een stokje voor, vlak voor de benoeming. We zeggen gewoon heel eerlijk, voor ons is er geen draagvlak voor de heer Van Rij als gedeputeerde. Hoogstwaarschijnlijk zijn ze nu blij met die afwijzing, gezien de affaire rond Van Rij. Reddetjes die zijn er toch al genoeg. En ze spelen zich met name af rond de PVV. Een stuk uitgekotst halalvlees van een Turks varken. Uitspraken van statenlid Cor Bosman over het Selçuk Öztürk van de PvdA. Het staat in een interne e-mail die uitlekt. Het mag duidelijk zijn dat die hele e-mail nooit bedoeld is zoals hij neergezet is. Hele ongelukkige uitspraak, hele wijze les voor de rest van mijn leven. Er ontstaat enorme ophef over de e-mail. Öztürk is diep beledigd. Bosman moet het veld ruimen. Wij als fractie vinden dat we zo niet verder konden met de heer Bosman en we hebben per direct afscheid van hem genomen. Voor de PVV is dit het begin van het einde. Ophef rond het bezoek van de Turkse president Gül aan Limburg doet hen uiteindelijk de das om. De twee PVV-gedeputeerden mogen van hun eigen partij niet bij het bezoek zijn. Ze gaan uiteindelijk toch, maar de coalitie is niet meer te redden. Het vertrouwen voor deze coalitie, samenwerking, is weg. Zo, even kijken. Die hier. Cor Bosman begint dit jaar zijn eigen partij. De Partij voor Leefbaarheid en Democratie. Heeft ook nog altijd zijn eigen buurtwinkel in Roermond. Door het hele gedoe rond de e-mail is hij veel klanten verloren afgelopen jaar. We hebben particuliere klanten verloren, we hebben ook zakelijke klanten verloren. De ene die is er heel duidelijk in, die stuurt een mail en die zegt van nou, naar aanleiding van wat er gebeurd is, willen we met jullie geen zaken meer doen. Anderen die zeggen gewoon niks, maar vervolgens levert dat geen opdrachten meer op. Maar je ziet ook vervolgens klanten, privépersonen, die zie je gewoon niet meer terug. De ruzie met Öztürk is overigens bijgelegd. Komend jaar wil de ex-PVV'er zijn eigen partij uitbreiden. In 2014 wil hij in een aantal gemeenten meedoen met de verkiezingen. Vers uit de oven.